Matena, net 1-1 tegen Den Bosch. Na 7 nederlagen, dus weer een puntje. Wat heb je gezegd tegen de jongens in de kleedkamer? Dat ze onverstoorbaar door moeten gaan. In datgene wat we iedere week willen en doen. En dat de ommekeer toch wel weer een keer komt. Maar dit hoort gewoon bij het hele proces van het eerste jaar Jupiler League. Ik heb ze een compliment gemaakt over de manier van voetballen. We waren het eerste half uur gewoon echt goed, vond ik weer. En de manier waarop wij dan met de druk naar voren, de intentie kost veel kracht. Maar toch volhouden 90 minuten. Ja, dan geniet je. Tenminste, dat vind ik weer het mooie aan deze jongens. Maar toch lijkt me het ook wel frustrerend. Als je goed voetbal laat zien, groot gedeelte van de wedstrijd beter bent. En ook gezien de resultaten uit het verleden. En dan toch weer tegen die 1-1 aanloopt. Ja, dat is ook zo. Je wilt dat graag beloond zien met een driepunter. Nou, dat heeft ook weer te maken dat je bij vlagen heel goed doorkomt via de zijkanten. Dat de bezetting weer niet goed is. Of de aansluiting. Maar ja, dat hoort bij dat hele proces. Ja, dat klinkt iedere week weer hetzelfde. Maar volgend jaar ben ik ervan overtuigd dat het stukken en stukken beter gaat. Want je moet eerst investeren om een resultaat te krijgen. Maar ziet ook dat er bij de jongens wat doet qua vertrouwen. Dat er dan spelen ze goed, komen ze op 1-0 voor en dan die gelijk maken. Ja, dat is weer een domper, want die jongens willen ook graag winnen. Trainen de hele week knijterhard en willen ook graag 3 punten hebben. En weten ook wel dat verliezen niet leuk is. Maar goed, je pakt nu een punt. En volgende week staat er weer, of aanstaande vrijdag, weer een nieuwe uitdaging tegen Telstar. Want die gaan voor de play-offs en eventueel promotie naar de Eredivisie.